lieve mensen. Normaal doe je het rolluik open als het ochtend is. Wij doen het hier 's avonds tegenwoordig. Het is nu, ik denk 9:00 en het is nu een beetje te doen buiten. Het was zo warm vandaag, ik denk het was ruim 40 graden. En ik zet ondertussen even de oven aan. En ja, dan ben je gewoon binnen. De rolluiken dicht en dan blijft het eigenlijk in huis best wel prima. Het is hier nu 27 graden binnen. We klagen niet over de temperatuur. Het is een vaste regel in ons huis. Wij klagen niet over de warmte. Hoe warm we het ook hebben. Maar dan zeggen we in plaats van, oh wat is het warm. Wat kijken we uit naar het weekend. Want dan wordt het maar 30 graden. Dus dan kunnen we ook wat dingetjes gaan doen. We willen dit weekend eigenlijk een beetje irrigatie aanleggen. Want dat hebben we al een tijdje staan. Het staat ook al een tijdje op de planning. Dus dat willen we gaan doen. Want de amandelbomen aan de achterkant die hebben het echt wel heel zwaar. Die hebben echt water nodig. Maar de slang is niet lang genoeg. Dus daarom moeten we daar de irrigatie aanleggen. Zodat we het hier aan kunnen sluiten. En dan kunnen we het daar aanzetten. Het is zomer. We hebben vandaag een makkelijke dag. Want Dennis had geen zin om te koken. En als het zo warm is, hebben we eigenlijk allebei niet zo heel veel zin in warm eten. Dus heb je ook niet zoveel trek. En dan is dit eigenlijk genoeg. Die gaan we dus delen. En ik heb nog een halve meloen. Dennis is nu eventjes buiten. Die is ik zie hem in de tuin lopen. Hij staat plantjes te inspecteren. Kijken wat het allemaal overleeft. Eigenlijk doet de tuin het heel goed. Ondanks het feit dat het zo warm is. Ik zal straks even laten zien. We hebben leuke lampionnetjes opgehangen buiten. Het staat 's avonds heel gezellig. En we hebben over lampionnetjes gesproken. We waren afgelopen weekend waren we bij de buren op bezoek. Nettie en Gerrit. Want wij hebben heel veel last van wespen bij het zwembad. Het is dit jaar echt niet normaal. Vorig jaar hadden we het ook, maar dit jaar is het echt maal 10. We kunnen overdag gewoon niet bij het zwembad komen. Het is meer wespensoep dan een zwembad. Dat is echt niet normaal. En zij zeiden, we hebben via Amazon van die nep wespennesten besteld. Die hebben we rondom het zwembad gehangen. En bij ons hebben ze allemaal de koffers gepakt en zijn er vandoor gegaan. Dus dat werkt super. Dus kom er maar één ophalen en dan kun je kijken of dat werkt. Dus die heb ik opgehangen gisteravond. Ik dacht, ik doe dat 's avonds, dan kan ik het ophangen. Uiteindelijk waaide het best wel flink vanmiddag, dus is hij er afgewaaid. Ik had het weer niet goed gedaan. Dus ik heb hem nu opnieuw opgehangen en dan ga ik morgen even testen. Even kijken of het morgen ook inderdaad minder is met de wespen. En of we misschien bij het zwembad kunnen. Het is wel lekker om in de middagpauze eventjes te zwemmen. Dus ik hoop dat dat lukt. We gaan het zien. Welkom bij een nieuwe video. Kan ik jou helpen? Kan je een pootje geven aan een baasje? Nee, niet likjes, een pootje. Kan je het niet? Een pootje wil ik. Goed zo. Zie je? Oh, wat ben je toch een grote jongen. Oh, wat ben je toch een grote jongen. Ja. Nee, wat lekkers nu. Een koekje misschien. Oké. Emily. Milo. Heerlijk. Kijk. Daar geniet ik nou elke dag nog van. Heerlijk toch? Terwijl de oven nog even voorverwarmt, zal ik even laten zien. Kijk. We hebben hier in de bomen leuke lampionnetjes gehangen. Hier één, daar één, daar één. Daarachter nog één en daar in het huisje. En als je dan 's avonds, want wij zitten dus altijd hier. Als je dan zo deze kant op kijkt. Je ziet het nu niet zo, kijken of ik vanavond in beeld krijg. Maar ik ben er bang voor met deze camera. Die is niet zo heel goed bij weinig licht. Maar dan is het super gezellig om al die lampjes hier te zien. We hebben daar natuurlijk een lichtsnoer hangen. Die is gewoon op elektriciteit. Deze zijn gewoon solarlampjes en het staat echt heel gezellig. Deze groeien ook goed. Kijk.
Eigenlijk best wel goed. Ik zag er nog een paar meer in zitten, ergens. Oh, hierboven nog één. Muy bien. En Dennis en Trots, dat zijn toch wel de Afrikaanse lelies. Die zijn echt prachtig. Ze zijn bijna allemaal uit. En ze zijn heel mooi. Het is echt, trekt zoveel hommels en bijen en vlinders. Echt prachtig. Milo? Daar zit hij. Betrapt. En jullie zien normaal altijd de luxe, fancy maaltijden van Dennis, maar nu zien jullie dat ik ook wel iets kan in de keuken. Jam! Nou, het is nog niet helemaal donker. Ik hoop dat jullie het kunnen zien. Kijk hoe gezellig. En deze hebben we gekocht voor boven de tafel in de tuin. Kijk hoe grappig. Wat vonden we nou leuk. En last but not least hebben we ook lampjes bij de jacuzzi gehangen. Dan zetten we hier wat gezelliger. Dan kunnen we ook wat zien. Nou, zeg nou zelf. Het staat best gezellig. Zo. Ik ben heel benieuwd of je nog wat ziet. Ik kan het zelf niet zo goed zien op het scherm. Of er überhaupt nog wat in beeld wordt gebracht. Daar zit Dennis. Die probeert de irrigatie nu aan te leggen omdat het nu wat afgekoeld is. Zou het echt nog 30 graden zijn? Ja, het is, kijk mensen, het is 10 uur, 31 graden. En dan zeggen we, oh dat is het heerlijk, het is afgekoeld. Maar het moet zo gebeuren, anders gaan ze echt helemaal dood. Vorig jaar ging ze ook al bijna dood. Ja, dat klopt. Ik kan het niet nog een keer laten gebeuren. Dan blijft er helemaal niks van over. Alles zit in de knip. Er staat overal onkruid tussen. Echt vreselijk. Wat een jamboel. Nou, ik doe de camera weg, want het is donker. We staan hier nog wel bij een lampje, iets uitgelicht. En het is zacht licht, dat is altijd verstandig. Ja, dat klopt. Zeker na een bepaalde leeftijd. Het is inmiddels 1:03, denk ik. En ik ga eventjes kijken of het inderdaad beter gaat bij het zwembad. En of er minder wespen in hangen. Als dat zo is en het wespennest dat werkt, dan bestel ik de 200. En die hang ik overal op het terrein. Oké. Nou, heel benieuwd.
Oeh. Nou. Oei. Oeh. Oké. Ik hoop dat jullie het kunnen zien wat hier allemaal in het water ligt. Helemaal vol. Daar ook. Alles zit vol met wespen. Daar hangt het wespennest. Dus missie gefaald, zou ik zeggen. Oef. Je kunt hier bijna niet lopen. Het is niet echt succesvol geweest. Zien we het allemaal zwermen hier? Ik ga niet eens dichterbij, want ik ben van de week in mijn oor gestoken. Vorige week. En Dennis is een been. Op dezelfde dag toevallig. Helaas. Het heeft hier niet de gewenste uitkomst. Andere tips zijn van harte welkom. Ik heb al een bakje water naast het zwembad staan met het idee dat ze dan meer daar naartoe gaan in plaats van in het zwembad. En dat wou ik steeds iets verder weg zetten, maar dat gebeurt ook niet. Dus daar komen ze niet op af. Ze gaan gewoon echt in het zwembad liggen. We halen zoveel mogelijk nestjes weg. En we kunnen ook niet overal bij, er zitten ook genoeg onder de dakrand. Tips en tricks. Welkom. Dat is het heerlijke geluid van de zomer, jongens. Daar kan ik de hele dag naar luisteren. Zo rustgevend. Het is weekend. Een lekker weekend. En we moesten er even weer inkomen deze week, want afgelopen week hadden Dennis en ik allebei vrij van ons werk. Dus we hadden lekker een paar dagen niks. We zijn verder niet weg geweest, gewoon lekker een beetje in en om het huis geklungeld. En besloten dat we lekker de camera in de kast zouden laten. Dus we hebben gewoon echt even samen een paar dagen vrij gehad. Dat was heerlijk. Nu ook alweer een week gewerkt. Het vliegt zo voorbij. Dus nu hebben we een lekker weekend. En omdat wij vanaf een uur of 6 aan deze kant schaduw. Dus we hebben hier maar eventjes de bank neergezet. Kunnen we hier lekker zitten. En hier komen we dan lekker tot rust. Iris komt er ook bij, gezellig. En tegenwoordig zitten we ook 's avonds hier. Normaal zitten we altijd voor de deur, op de veranda. Maar we hebben daar best wel veel last van, muggen. En als we hier zitten eigenlijk helemaal niet. Misschien dat het komt omdat het hier open is. En bij ons voor zit je toch wel onder een klein afdakje. Dus misschien dat daar wat extra warmte blijft hangen en hier waait het wat meer door. Dus we hebben hier eigenlijk geen last van muggen. Dus we zitten lekker 's avonds hier. En dat is eigenlijk ook wel heel gezellig. Wil je ook in beeld? Ja? Ik heb een nieuwe camera gekocht, mensen, voor de vlog. Dat wou ik al een tijdje. Maar we moesten eerst even sparen, want het is allemaal duur. Die is gisteren binnengekomen. En ik moet eventjes natuurlijk bekijken hoe dat allemaal werkt. En wat de beste instellingen zijn, et cetera. Ondanks het feit dat ik al 100.000 YouTube filmpjes heb gezien. Dus dat ga ik straks even doen. Want ik ben echt als een kind in een snoepwinkel zo blij. Dus ik ga straks eventjes de tuin rond en allemaal stomme filmpjes maken om te kijken hoe het er allemaal uit komt te zien. En dan morgen gaan wij een dagje uit. Dat laten wij volgende week in de vlog zien, overigens. En dan ga ik deze camera niet meenemen en dan neem ik de nieuwe camera mee. Dus dan ga ik hopen dat het er een beetje leuk uitziet natuurlijk ook. Dus ik ben heel benieuwd. Ondertussen hebben de hondjes energie voor 10, want die zijn overdag voornamelijk binnen. Hè? Ja.
Moet ik zeggen dat ze overdag ook zelf niet naar buiten willen, want ze vinden het gewoon echt te warm. Dus ze vinden het prima om binnen te blijven. Maar nu, het is nu denken we een uur of 7, is het prima te doen. Het waait hier gelukkig altijd een beetje, dus het is niet zo heel vreselijk. En hier in de schaduw is het prima, dus als wij hier dan gaan zitten vinden ze het heerlijk om mee te gaan. En dan komt de energie er ook een beetje uit. En dan denkt ze, schiet nou maar op met je verhaal. Ja. Goed zo. Keurig. Wat is die zo braaf. There's been a lot of bumps in the road. Oh yeah. Always carrying that oh so heavy load. When you feel like there's too much on your plate, just call on me, and I'll help you carry some of that weight. I wanna make you understand, let you know that there's always a helping hand. 'Cause I know we can make it, yeah we can make it if we try. Yes we can make it if we try.